De gemeenteraadsverkiezingen die binnen van de morgen uiteenzet. Een behindtal stembureaus is Joet en morgen al iepen, met name om de drukte te spreiden. Waas die binnen alle stembureaus iepen. Een van de vroeg stembureaus die zit in Surhusterveen. En daar is ook uw verslagjouwer Mats Gies. Ja Mats, hoe zit het op dit stuit met de opkomst in Friesland? Nou, het beeld door de hele provincie is dat het wat stadiger gewoon op kon kwam, maar dat er toch nog wel wat mensen wienen die het Joet al hun stem uitbrachten. Als we naar de hele provincie zeggen, dan gaat het ongeveer om tussen de 2 en 4% van de mensen die ik echt stemmen maaien en die dus Joet haar stem al uitbracht ha. Ik ben nu in Surhusterveen en hier ben Joet ontnota ongeveer 160 mensen west die hun stem uitbracht ha. Ja, en dat is nog net zo'n heel soort als je het vergelijkt met de 4000 mensen uit Surhusterveen die het echt stemmen maaien. Dus het komt wel wat op gang, er is al stemd, maar een heel soort mensen die hebben nog net zoen. Ja, en hoe verrinnen die verkiezingen ontnota? Binnen de bijgelijks nog opvallende zaken? Nou, er winnen bijgelijks mensen die het voor een tichte doorstieren bij andere stembureaus. Want nog net alle stembureaus binnen Joet en morgen iepen. De meesten zijn zelfs al die west iepen. Dus sommige mensen die stieren voor een tichte door. In de gemeente Noord-Eerst Friesland bijgelijks daar wie een stembus actief, een touringcar die door de hele gemeente riet. En wij mensen dus echt stemmen konden. Nou, en wat nog wel een probleemke wie eigenlijk, toch wel bij een soort gemeenten, dat is dat er vrijwilligers van de stembureaus op het laatste moment opbellen, omdat ze een coronabesmetting hebben en omdat ze je dus net wezen maaien op het stembureau. Ja, dan moet er een vervanger zocht worden. Er is wel een reservelijst in de meeste gevallen, maar ja, dat is toch even ingewikkeld. Op nota gaat dat nog aardig goed, maar ja, omdat de verkiezingen nou 3 dagen binnen, ja, kan het misschien vertiesje of wijsje nog wel van problemen zorgen. Ja, die verkiezingen dus over 3 dagen, dat we verliezen hier extra met de verkiezingen van de Tweede Kamer, doen we het ook over 3 dagen. Dat hier vanzelfs doe vooral met de coronamaatregels te krijgen. Ja, nou kun je vanzelfs sissen, die coronamaatregels, die binnen eens olie voort op dit stuit. Waarom dan nog wel die verkiezing over 3 dagen? Nou, die vraag die stelde ik van de morgen aan de voorzitter van het stembureau hier in Surhusterveen. Nee, dat is toch om zoveel mogelijk mensen te spreiden over de dagen. En in de verwachting ook dat daardoor de totale opkomst hoger zal liggen dan 4 jaar geleden. Maar de mensen die komen in het stembureau, gaan nou nog om maatregels houden, om coronamaatregels? Of ben die er eigenlijk heel en dan net? Nou, in principe zijn die weg. Het is wel zo dat onze stembureauleden die achter de tafel zitten, achter een kuchscherm zitten, om toch nog een beetje afstand te houden. Mensen die dat willen, die kunnen een mondmaskertje opdoen en de handen ontsmetten. Dat wordt ook aangeboden door de gemeente en is hier gewoon voorhanden. Maar het hoeft niet. Ik heb Joet stemt in plaats van Weentje. Ik bij Weentje zelf namelijk bij een stembureau zitten. Dus ja, dan is de kwaste klap en gaan dan Joet maar te stemmen in plaats van Weentje. Want ja, dan heb ik tussendoor wel even tijd om te stemmen, maar ach, dan heb ik het maar verhaan. Ja, mensen krijgen dus rond de tijd om te stemmen. Hoe komt het de komende dagen met de stemmerij? Nou, Joet kunnen mensen dus nog tot 9 uur terugten op een lietstal stembureaus. Dat geldt ook van morgen tussen 11:08 maas en 9 uur jongens kunnen mensen ook weer terugten op enkele stembureaus in de gemeenten. Ja, en het zwaartepunt van de verkiezingen, dat leidt vanzelfs op komende woensdag. Dan worden de meeste groepen mensen verwachten die dan de hele dag om 9 uur jongens stemmen kunnen. Ja, en die verkiezingsdag en vanzelfs ook de verkiezingsjoen, met alle uitslagen, de vereerste, de uitslagen, die is vanzelf ook de hele dag te volgen bij RTV NOF en bij Omroep Friesland. Dank u wel, Mats Gies vanuit Surhusterveen.